Geland op Johan Adolf Pengel, luchthaven. Neem ik u mee naar Suriname. Paramaribo, piloto ng estradizo. Tumitinaw at klase, ebet pinagkirene may kapire. Wat is die vrijheid die we naast? En nu komt hij in het Surinaams. Kapibo in free. Sana free diverso. Tekumbondo, Froisi, Texla, Psa ala soort trubu watra. Fukoi na kakibo. Kakibo voor Libi in Biji foto. Na ala in. En gaat u dan oefenen en dan kan het ook in het Surinaams. Wat een passie. Als de bananen beginnen te rijpen. Als het zweet van het werken zijn gezicht vertoont. Voedsel van de grond, vruchten te proeven, te plukken, groenten in de hitte van de velle zon. Quanta passie, dit de bana et de span. Ja toch? Ja toch? Was me una doti, una rende, cada sweet golden day, in a suburba. Robi elasti, in his so Sipo, como a ti, me quedé la Tsunami mati, sosok putih.